Jongens en meisjes, dames en heren, goedendag. De politie, weer in uw huiskamer met het politiejournaal. Zoals u gemerkt zult hebben, is de politie sinds kort in het verkeer bezig met controle op getinte ruiten. Ons journaal vandaag gaat over getinte ruiten. En om u zo goed mogelijk uit te leggen waarop de politie zal letten, hebben wij contact opgenomen met het hoofd van het VHT, welke staat voor Verkeershandhavingsteam, in de persoon van inspecteur Van Els. Deze inspecteur zal u vertellen waarop de politie zal letten en waarom. We gaan luisteren naar inspecteur Van Els. De politie is sinds kort begonnen met controle op voertuigen met getinte ruiten, omdat is gebleken dat de bestuurders zich dus niet houden aan de bij wet voorgeschreven regels en dan veel donkere tint op hun voertuigen plaatsen, zowel op de voorruit, welke niet mag, als ook op de zijruiten. Het is voor de bestuurder zelf ook een stukje gevaar, omdat hij desnachts, vooral degenen die 5% gebruiken, dus dat is een heel slecht overzicht heeft op de weg. Motorrijtuigen op meer dan 3 wielen moeten voldoen aan een aantal eisen vastgesteld binnen het rijbesluit. En het rijbesluit die geeft aan welke eisen een voertuig moet voldoen eer hij op de openbare weg mag verschijnen. De fabrieksmatige getinte ruiten zijn 75% toelaatbaar licht voor de voorruit. Op de voorruit mag er een balk van 20 centimeter zijn die donker zijn. De overige ruiten, de zijruiten, moeten een toelaatbare licht hebben van 35%. De politie stelt het percentage van het tint vast door een apparaat dat geëikt is te gebruiken en dat de bestuurder ook dan meekijkt om te zien wat de sterkte is van zijn tint dat hij op zijn voertuig heeft aangebracht. Uitleg van het 10 meter instrument. Dit is het instrument waarmee we te werk gaan, 10 meter inspector. Merk is TM200. Voordat we het apparaat willen gebruiken, dienen we het eerst te kalibreren. We gaan het op elkaar plaatsen en dan gaan we het aanmaken. Kalibreer tot 100% en dan is het dan als het ware gebruiksklaar om te meten. We gaan nu bezig zijn waarbij we de meting gaan doen op een helder ruit. We gaan het eerst weer kalibreren. Dus op 100. We gaan het plakken. Helder ruit is meestal tussen de 70 tot 80%. Hier ziet u de meting. Het is 79. Ja, dat is bij helder ruit. Zijruit natuurlijk. We gaan nu over naar de meting van de voorruit. Hetzelfde gebeurt weer. Kalibreren. Gaan we het opplakken. De meting hiervan, resultaat is ook 79. Bij de opmeting hebben we dan een verschil van fabrieksgetint en beplakt ruit. We hebben hier als voorbeeld genomen een beplakt ruit. We gaan de opmeting doen. 100% opplakken. Heeft u als resultaat 4. Dat wil zeggen dat er 5% tint beplakt is. We hebben hier een voorbeeld van een voertuig met fabrieksgetinte ruiten. We gaan de opmeting hier doen als bewijs wat de percentage kan zijn van een fabrieksgetinte ruit. We gaan het kalibreren. 100%. Opplakken. En we zien het resultaat. 26%.
wil zeggen dat er niet meer beplakt mag worden, want het is zelfs al minder dan de 35 toegestaande percentage. De diensten die in ontheffing hebben is het staatshoofd, de vicepresident, leden van Nationale Assemblée, assembleevoorzitter, minister, leden van staatsraad en nog bij wet genoemde personen. Dit is per resolutie van het staatshoofd aan deze mensen verleend. Als degenen die een ontheffing hebben, dienen ten alle tijden hun ontheffing bij zich te hebben. En dat die ontheffing niet voor alle voertuigen is dat zij willen besturen, maar voor het voertuig waarvoor die ontheffing is verleend. De ambulancedienst heeft laatstelijk ontheffing gehad van het ministerie van Justitie en Politie voor 3 voertuigen waarmee ze dus diensten aan de gemeenschap verrichten om dus de ruiten van het voertuig van een bepaald percentage tint te voorzien. Indien u van het ministerie van Justitie en Politie ontheffing hebt gekregen om met een bepaald voertuig te mogen rijden waarvan het voertuig van de ruiten van tint is voorzien, dan wil dat niet zeggen dat u dan in elk voertuig of ieder het voertuig kan geven om te besturen, omdat die ontheffing ook op uw naam is en op het kentekennummer van uw voertuig is afgegeven aan u. Het is niet afgegeven aan derden die eigenlijk à la dol gebruik willen maken van het voertuig omdat het getint is. Indien een bestuurder in overtreding is, wordt hem aangezegd zijn tint te verwijderen, hetgeen hij ter plaatse zelf moet doen, en daarna wordt hem ook procesverbaal aangezegd welke hij terstond kan betalen of dat hij binnen een bepaald vastgesteld periode mag gaan betalen op de daarvoor aangewezen afdeling. Indien de bestuurder weigert daaraan gevolg te geven, zullen de consequenties als volgt zijn. Het voertuig wordt in beslag genomen ter herkeuring en de sleepkosten komen voor rekening van de bestuurder. Ik wil u erop attenderen, zeg dat dit alles veel kosten voor u meebrengt, want u gaat ook de sleepkosten als ook de boete moeten betalen. Zo niet, moet hij zich dan verantwoorden bij de kant tot de rechter. Ik wil verstaan mijn inspecteur, dat we shitaki a controle tap de getinte ruiten, de van nodig. Because je hebt zo sma, die ab de getinte ruiten van nodig, die de gezondheid, tramang die veiligheid, maar tramang ik gebruik de getinte ruiten voor de ogri, criminele sobo. Ten dat ik gebruik de getinte ruiten voor kan go do ogri fino shi, suma de abakastuur of suma na den sma die de in na wagi. Dus dat meki skoutu no ab no wan keus, neki voor haar rem die atori disi. Lukutaki sma no egopoti wa moro hei percentage neki sang lanti buku skrifi. Dat meki skoutu sa de na differenti presi voor a controle disi. En na controle disi de die veiligheid ook toe. Zou je ook toe tak a inspecteur chakona fesi tak te yu kiswa ontheffing tap wa wagi. Dat wan taki a ontheffing de tap yuning tap a wagi sa yu echa. Maar if you up you ontheffing no denki taki you go rij wan tra waji nanga getente ruiten. Want atori dati neuroko. Dus krijgt u een ontheffing op 2232 BP, dan is het voor dat voertuig bestemd. U zult niet een ander voertuig mogen besturen. En ik hoop dat dit dan duidelijk is. Want die getente heeft ook met criminaliteit te maken. Criminaliteitsbestrijding. En dat is toen een keus van Chakona Fysikba. Neki voor doe a controle. En dat we ook mooi mee in na verkeer. Tesco to Chisio taki. De marchinek van inspecteur Chakona Fysikaki. Wel, you een overtree a wet. Dan let drape, you abi voor poro asan sam plak
a tap aruit. Mi hoop dat we verstaan dat if je haast, dat je een probleem. Dat meki if je sabi taki in een toegestaande percentage, poren voor si school te horen na passie, because je abi fu pai wan butu plus je abi puro asani die je plak poti a tap aruit. Dan mi hoop taki u verstaan pistori disi, nam sataki pour de pour switchi na nga tesi. Dan no sali bilang ada school tu sa debaka in uw huiskamer. Dat we baro die.